vis. Ja, det soir om me mensen te weer. Sei september, je vergis reich nach hemmen. Waarom je mij houdt, Cecile? Zij ik geloof bij aan de dag. Naar Kimberly, want dat is blauw, gedraaid was. Zij september, je vergis reich nach hemmen. Waarom je mij houdt, Cecile? Waarom je mij houdt, Cecile?